Wat ben je ook precies aan het maaien hier? Ik maak een teddybeer. De teddybeer wordt vaak gemaakt van mohair. Dus ik heb een lap stof uitgezocht waarvan ik denk dat het leuk is om een teddybeer van te maken. Dan leg ik de patroondelen op de verkeerde kant van de stof. En dan ga ik de onderdelen in elkaar spelden. Zodat de stof niet kan schuiven. Maar wat je dus leidt, dat binnen alle gelietse stikjes beer. Ja, dit is bijvoorbeeld de romp. Dat is het buikje van de beer? Ja, dat lichaam. Dit is een zijkant van een kop. Waarom vind je het zo leuk om een beer te maaien? Je maakt mensen blij mee en een beer is door de jaren heen, zeg maar al een eeuw lang, heel erg geliefd bij mensen. En wat is dat? Het vertederende effect en de mensen willen graag iemand vertroetelen. En het is altijd heel leuk om een beer vast te houden, wat een heel blij gevoel oproept. Een beer heeft letterlijk een heel hoog knuffelgehalte. Precies, ja. En waarom jet een teddybeer eigenlijk een teddybeer? Dat is een anekdote. De toenmalige Amerikaanse president, Theodore Roosevelt, ging op jacht met een vriendengroep. Toen moest hij een beer schieten en dat weigerde hij. En dat artikel kwam natuurlijk in de media. En toen een Amerikaanse vrouw maakte, naar aanleiding daarvan, een beer. En toen heeft ze met toestemming van Theodore Roosevelt gevraagd of ze hem Teddy mocht noemen, want zijn nickname was Teddy. En zo is de teddybeer eigenlijk ontstaan. Deze beer heet Sam en er zit dus een geboortecertificaat bij met de datum waarop ik hem gemaakt heb. Every teddy bear who's been good is sure of a treat today. There's lots of marvelous things to eat and wonderful games to play. Wat is dat toch wat mensen hebben met beren? Het is vertederend, het roept jeugdherinneringen op. Heel veel mensen denken dat het alleen voor kinderen is, maar juist veel oudere mensen kopen ook een beer. En dan voornamelijk vaak nog mannen. Want meisjes kregen vaak een pop en jongens kregen vaak een teddybeer. En heel veel mannen van rond de 50, 60 jaar hebben hun beer nog van vroeger. Waar ze ook een emotionele band mee hebben. En keep je ze ik wel eens een naaie beer? Jazeker, ja. Dus als ze zeg maar in de midlife crisis komen, Nou, dan willen ze weer een beer. Als ze ermee in aanraking komen op een beurs, dan ineens vinden ze het heel erg leuk. Een man zegt heel gauw, pak die maar in, die neem ik mee. Today's the day the teddy bears have their picnic.